En in baan 3 inmiddels nummer 100 in de baan. Van de Marwijk. De stermerrie de combinatie Johannes Maalbeert. Mevrouw J.J. Lindeman van de Wal uit de Wilp is de eigenaar van deze hele mooie stermerrie. 4 tot 6 jaar stermerries. Dit jaar natuurlijk op de keuring een uitnodiging gekregen om hier vandaag acte de présence te maken in Harig. Wat is er dan te halen? Voor de meesten zal het duidelijk zijn. Natuurlijk is het een eer om hier vandaag aanwezig te zijn. Maar er worden misschien ook nog wel kroonpredicaten of voorlopige kroonpredicaten uitgedeeld. En morgen misschien ook wel modelpredicaten. Dat is natuurlijk iedere wens van iedere fokker om dat ook op stal te krijgen. Maar dat zal, kan ik u al aangeven, niet voor iedereen weggelegd zijn. Maar ik denk het sowieso al een eer is om hier vandaag en morgen te zijn. En zoals ik al aangaf, vandaag hebben we de kampioenschappen van de Enters, de jeugd en de veulens. En morgen werken we natuurlijk naar het hoogtepunt toe. Wie wordt er morgen gehuldigd als kampioen van de Centrale Keuring 2022? Ik zie Pieter niet vaak kwaad, maar inmiddels loopt hij iets rood op. Hij zegt, ik wil graag hengstveulens in de baan. Oh, sorry, merrieveulens. Dus baan 2 graag merrieveulens. En in baan 1 hebben we de eerste al opgesteld. Ja, dat betreft nummer 2, Tjalf aan Ruig van Waatzicht van de Henk Steun uit een Beert, moeder Silke van Bosgezicht. Ster in Sport, dubbel A. Fokkereigenaar de heer F.N. Wolfswinkel van Vlieland. Nogmaals, vriendelijk verzoek om veulens, merrieveulens te beginnen met nummer 14, Diana van de Ridderdiek, 15, Diana L, 16, Veerle van de Lits en zo verder om die met spoed naar de vooropstelling te brengen.
Do I have it in me? I believe it is in there. I know I hear a sweet song in the memories. En in baan 3 staat inmiddels opgesteld Ilkje van Zorg en Genot. Een 5-jarige Mary van Alwin. Moeders vader is Onne. De fokkerijgenaar is de heer M.A. Zwieren, Zon en Breugel. Nummer 99 staat opgesteld in baan 3. Rubriek 4 tot en met 6-jarige stermerries. Even een vraag of team Okkema hier al op het terrein aanwezig is. In verband met het voorbrengen bij de Merrieveulens dringend behoefte aan team Okkema van stal de Mersen. Oh, en daar rijdt het team Okkema net het terrein op. Nummer 99. Rubriek 6a. 4 tot 6-jarige stermerries staat nummer 99 in de baan 3. Inmiddels hebben we alweer een aantal in deze rubriek gekeurd. En dan gaan we zo straks al de eerste groep plaatsen. Inmiddels zijn de voorbrengers ook gearriveerd voor ring 2. En kunnen we daar ook starten? We willen graag door. Ook in eigen belang, hoe sneller dat we klaar zijn. De vooruitzichten zijn voor vanmiddag waarschijnlijk iets minder dan de ochtend. Dus laten we met keuren zoveel mogelijk voor de middag klaar zien te krijgen. En dan we half 1 uur klaar zijn, zo snel mogelijk dan met de kampioenschappen kunnen beginnen. Bij de hengstveulens op dit moment nummer 5, Tjoender van Unia Zaten van de hengst Reinder 452. Uit de Mauritsmoeder Eke van de Mierweg, fokkerijgenares Aleida Elzinge in E. All I want is to sing it out loud.
Bij de Merriwester's is de veulen in de ring, catalogus nummer 15. Vienna LNT. Van de Stoelbrand 502. Uit de Ilkemoeder. Madonna voor de Vlaanderen Hardbaar. Fokker Lisanne Joeker in niet te zijn. En dan kunt u nummer 14 en 16 doorhalen. Die zullen niet verschijnen. Met Merriwester's dus 14 en 16 afgemeld. In baan 3 inmiddels 101. Voetje, vrouwtje. De sterrenmedia de combinatie Velle maal Jacob. En de fokkerij-eigenaar is JG van der Linden uit de Terwispel. Nummer 101 staat opgesteld voor de jury in baan 3. En dat was de presentatie van Voetje, vrouwtje in baan 3. En inmiddels komt de volgende alweer in de baan. Nummer 103. Hier is Sanne Schildhuis. Hoes. Maurits Maal-Dries. De fokkerij naar J. Wijnstra uit Marsum. En dan gaan we al zo aan het einde van deze rubriek nog 1 of 2. En dan hebben we de eerste rubriek 6a alweer klaar. Wat dat betreft loopt het heel mooi. We hebben inmiddels ook de veulens. De veulenbaan gezet.
Ring 1, dus linksveulens, mocht u wat later zijn gearriveerd. Ring 2, de middenveulens. En in de ring 3, hier mooi tegen die schitterende bosrand aan. Daar hebben we dus de 4 tot en met 6 jaar sterrenmerries op dit ogenblik. Activiteiten rondom. Zonnetje er heerlijk bij. Laten we hopen dat de weer voor ons vandaag een beetje gunstig zullen zijn. Hoogtepunt nog ieder jaar weer is de centrale keuring, waarbij de beste paarden van het afgelopen keuringsseizoen van alle fokdagen hier bijeen zijn om te strijden om de diverse kampioenschappen. Vanmiddag kampioenschap van de Weulens en de jongere generatie, dat zijn de Twenters. En later in de middag sportmatinee met een aantal hoogtepunten. Samen met mijn collega Dick Brunk proberen we weer een hele mooie vrijdag van te maken. En natuurlijk kijken we ook weer uit naar morgen. Naar een aantal toprubrieken van Kroonmeisjes. Modelmerk natuurlijk, DVD van de modelmerk morgen. En natuurlijk de kampioenskeuring in de diverse leeftijdscategorieën met als absoluut slotstuk de bekendmaking van algemeen kampioen 2022. En dat zal dan zo rond de orde van 6 hopelijk gebeuren. De presentatie van nummer 103 inmiddels start. 104 richting de jury. Isa van de Kleedingenhof. De ster dubbel AD uit Almere. Moedersvader is Jasper. De fokker is Vervoorn. En de eigenaar is JJA Vrolijk uit Ommeren. Nummer 104 staat opgesteld. Inmiddels hebben we de laatste in de rubriek 6A in baan 3. Dan gaan we deze groep bijna opstellen, want ik zie een streng wijzende vinger van Reinder dat er nog eentje hierna komt. Dus nog één na deze en dan gaan we deze groep op tal zetten. Dienst de ringmeesters, de hengstveulens, Harm van der Molen, bij de middenveulens Pieter Landheer, bij de sterrenmerries, Rijn Hettinga en Sjaak Bootsma, vertrouwde gezichten allen. En dat geldt ook voor de juryleden in de diverse keuringsbaan. En ik ontwaar hier op het middenterrein ons keurig uitgedoste Fries kostuum, lindendames, mevrouw Vroni van Asma van der Pol, mevrouw Diana Hoijsma en mevrouw Rita Rijnga, alle drie in schitterend mooi Friese kostuum uitgedost. Dat geeft de kwaliteit aan. Een lust voor het oog dat deze traditionele keur toch ook met een huldiging op een traditionele manier door dames en Friese kunnen laten plaatsvinden. Catalogussen zijn natuurlijk verkrijgbaar
Bij de entree van dit schitterende keuringsterrein, typisch centrum Gaasterland, hier in Harig, wat je zonder overdrijven denk ik op dit moment de mooiste accommodaties in Friesland mag noemen. En waar het zo in het hele seizoen tal van hippische hoogtepunten plaatsvindt. Een uitdagende dag, zeker voor mensen die op hun eigen gokdag bijzonder succesvol waren. En dan wil je dat natuurlijk continueren op zo'n centrale keuring. Maar ja, daar heb je te maken natuurlijk met meer concurrentie. En vooropgesteld, het is natuurlijk al een eer op zichzelf dat je geselecteerd bent voor deze centrale keuring. Dat betekent dat je kwaliteit hebt in de stal, in je fokkerij. En het is een uitdaging om je wat dat betreft ook met de collega's uit de collega-fokgebieden te meten, om eens te kijken wie uiteindelijk de allerbeste zal blijken te zijn. Natuurlijk is ook een dergelijk evenement ondenkbaar zonder sponsoren en adverteerders. Je vindt ze allemaal op in het programmaboek op pagina 158. Ik zou zeggen, loop dat lijstje even langs en waar mogelijk kunt u er wellicht nog een keer gebruik van maken. Dank wat dat betreft naast het standboek aan al die sponsoren, zeker adverteerders, mogelijk om dit evenement te laten welslagen. Nummer 106 staat in baan 3, Bibi van der Vaart. Sterrenmerrie uit de combinatie Bartelemaal, Volkert. Fokkereigenaar mevrouw L.E.J. van der Vaart uit Tiel. Nummer 106. En dan is ook de laatste in deze rubriek A, 6A. En dan gaan we deze rubriek zo op tal zetten. Ring 1, catalogus 3, Frederik van stal Brandsma. De vader is Beert 517. De moeder Afke van Fields, moedersvader Rinder. Fokkerij aan Brandsma in Witmarsen. Bij de Medievelus catalogus 18, Tess Frieske Klaproosje van de hengst Boet 516. De moeder Frieske Klaproosje van de hengst Nane 492. Fokkerijgenaar J. Gosma Dijkstra in Makkum. En dan gaan we, zoals mijn collega Dick Brummel al aangaf, in de richting van de eerste rubriek, de eerste groep, 4 tot en met 6 jarige sterrenmerries, die op tal te zetten zo dadelijk. En ik zie onze voorzitter, mevrouw Tineke Schokker, al in de richting van ring 3 lopen, samen met onze lintendame mevrouw Rita Rijnga, om zo dadelijk in die eerste rubriek 4 tot en met 6 jarige sterren de rozetten
uit te reiken. Spannend moment natuurlijk altijd weer. Zo'n eerste rubriek wordt een beetje de toon gezet. En voor sommigen langs de kant zeker een spannend moment. Worden de verwachtingen bewaarheid? Of was het net niet? Het blijft natuurlijk dan altijd een momentopname. En uit het feit dat we die eerste groep zo dadelijk op tal gaan plaatsen, kunt u afleiden dat de tweede groep die gepland staat tussen 9:55 en 20 minuten over 10, rubriek 6b, aansluitend in diezelfde ring 3 aan de beurt zal zijn. Dus houdt u als deelnemer aan die tweede groep er rekening mee dat u zo aan de beurt bent. Bij de hengstveulens op dit moment voor de jury opgesteld nummer 6 uit uw catalogus, Thomas van Ridderdiek. De waarde is hengst Oud 514, uiteraard u allemaal bekend van de nieuwe heuvel te Lunteren. Moeder Silke van de Ridderdiek, een modeldochter van de hengst Eibert 419. Fokker-eigenaresse mevrouw A. Duiven-Lettinga in Hartwijk. Rubriek 6a in de volgende volgorde binnen 100, 102, 103, 104, 101, 106 en 99. Honderd, 102, 103, 104, 101, 106 en 99. De paarden zullen van commentaar voorzien worden vanaf achter de beginnen straks bij nummer 99, als die daar blijft lopen. Naar voren toe. En de koppaarden lopen op catalogus volgorde. Het is nog niet gezegd dat dat 1A of 1B is.
102, 1 plaats omhoog. Charlie is heel wakker, hoor ik al. 102, 1 omhoog, dan 100. Rubriek 6b mag zich vast gereed gaan maken. De jury is klaar en geeft het woord aan de heer Hellings. Ja, dankjewel. Goedemorgen allemaal. We hebben hier in de eerste rubriek 4 tot 6 jaar sterrenmerries op tal gezet. Op de 7e plaats nummer 99. Merk die goed in het rastype staat, mooi gevormde hals heeft, ook edel hoofd. De hals hadden we graag iets lichter gezien. De bouw goed schouder erin. Het kruisgrond qua lengte wel iets correcter zijn. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit, iets gehoekt in het achterbeen. De stap hadden we toch graag iets meer ruimte en iets meer souplesse gezien. En de draf maakt die goede houding. Heeft ook voldoende ruimte, tak. Maar houden we graag toch iets meer souplesse en iets meer zin reizen in de voorhand. Dus vandaag deze plaats en geen voorlopig krom. Dan nummer 106, heel mooie rasgemerk, mooie royale voorhand. Ook in de bouw voldoende eerder gebouwd. Beenwerk heeft ook voldoende kwaliteit. De stap hadden we graag iets meer ruimte en iets meer kracht gezien. Ook de draf blijft hij toch wat op de voorhand, hadden we maar graag zien reizen. Maar heeft hij wel voldoende tak. Daar deze plaats en ook geen voorlopig krom. Nummer 101, een heel grootgradige merrie. Een goede schouder, ook veel schoft. In de lenden hadden we hem graag wat sterker gezien. Trastype, mooie royale voorhand, voldoende luxe erin. Beenwerk heeft goede kwaliteit, is wel iets geweekt en gekoeld. De stap heeft hij ook wel activiteit. Die goede activiteit, voldoende ruimte. En de draf maakt hij ook veel ruimte. Gaat hij voldoende opwaarts, is ligt goed, maar missen daar toch de snelheid nog op het achterbeen. Het blijft een beetje traag. Vandaag ook geen voorlopig krom. Nummer 104. Een paard dat goed in het rastype staat, royale voorhand. Heeft wel wat onderhals. Het hoofd heeft sprekend en de bouw heeft goede schouderligging. Kruis is wel wat hellend. Ze kan ook wat meer lengte hebben. Het beenwerk heeft goede hardheid. Ietsjes correcter kon die in de voorbenen. De stap hadden we graag ook iets meer ruime passen gezien, iets meer lossigheid. De draf maakt hij wel voldoende ruimte en is hij actief, dan mocht hij net iets meer over de rug gaan. Vandaag ook geen voorlopig krom. Nummer 103, een paard met een luxe uitstraling. Mooi edel hoofdje erop, ook een goede hals. De schouder is goed gelegen, hadden hem graag iets sterker gezien in de bovenlijn. Heeft ook een goede kruisligging.
De stap heeft hij voldoende ruimte, heeft een iets hoog ritme. Mocht hij de pas wat mooier afmaken. En de draf is hij wel goede ruimte, mooi sterk achterbeen, maakt hij veel houding. Het beenwerk hadden we graag wat meer kwaliteit gezien. Dat weerhoudt hem ook voor voorlopige kroon. Dan nummer 100. Een paard dat lang gelijnd is. Goede rondrichting. Kruis hadden we graag iets anders gezien. Ook een drastype heeft hij een royale voorhand, lange hals. Voldoende lichte hoofd-halsverbinding. Mist een beetje de jeugd. Beenwerk heeft goede kwaliteit, ook een mooie royale hoed eronder. De stap hadden we toch graag iets meer kracht gezien. Heeft wel voldoende tact. Maar we hebben ook graag wat meer souplesse gezien. De draf, daar wordt hij zich wel op. Dus mooi ruim, soepel, lichtvoetig, heeft ook zweefmoment. Maar we zien toch iets beperkte stap, vandaag geen voorlopig kroon. Nummer 102 wordt uitgenodigd voor de kampioenschap. Dankjewel. 102 krijgt geen toelichting. En 102 wordt voorlopig kroon. ...102 wordt in deze rubriek voorlopig kroon. De andere is natuurlijk ontzettend bedankt. Een hele mooie groep paarden. 102 krijgt morgen zijn toelichting, maar wordt uitgenodigd voor het kampioenschap morgenmiddag. Bij de 4 tot en met 6-jarigen. Goed, wij zijn ook hier bij de Merryfurniture zover dat wij het woord kunnen geven aan in dit geval mevrouw Esther Reen voor de toelichting bij de plaatsing. Esther, aan jou het woord. Dankjewel Henk. Wij zijn in baan 2 begonnen met het keuren van de Merryfurs. Ik keur vandaag met mijn collega Frans en Johan. We hadden in deze rubriek 2 afmelders, nummer 14 en nummer 16. Wij hebben de volgende vullers nu voor ons. Nummer 15, een vuller dat goed ontwikkeld is met een lange hals. Het vullen is grootramig en lang gelijnd. Het vullen heeft lange koten. De stap toont het vullen een goede tact. In draag maakt het vullen veel houding. Vandaar dat hij ook een eerste premie toen heeft gehad. Bedankt voor de presentatie. Dan hebben we nummer 17. Een veulen met voldoende edelhoofd, een goede kruisligging. Het veulen beschikt over een goede stap met een goede tact. In draf laat het veulen een ruime draf zien, is heel lichtvoetig en toont veel balans. Bedankt voor de presentatie. Dan hebben we voor ons staan veulen nummer 18. Een heel aansprekend veulen met veel front, hoogbenig veulen. Veulen heeft een goede bovenlijn, een sterke bovenlijn. Veulen heeft ook royale hoeven, hard en droog beenwerk. De stap was vlot en de draf laat het veulen veel houding zien. Bedankt voor de presentatie. Dan hebben we voor ons staan veulen nummer 20. Veulen wat goed ontwikkeld is. Lang gelijnd veulen met een goede schouderligging. De stap is ruim en actief. Ook in draf laat het veulen veel ruimte zien en veel succes. Bedankt voor de presentatie. Nummer 19, ook een veulen met een voldoende edelhoofd.
Rassig veulen met een sierlijke bovenlijn, evenredig gebouwd veulen. Heeft een goed kruisligging, een vlotte stap en ook in draf veel balans en souplesse. Nummer 19 en 20 zijn uitgenodigd voor de kampioenschap. Gefeliciteerd. We hebben verder geen volgorde, dus de kampioenskeuring, de merkveulens die daarvoor aangewezen zijn, dat is de catalogusvolgorde. Dankjewel Esther voor je uiteenzetting met betrekking tot de plaatsing van de eerste groep merrieveulens. Ik herhaal de nummers nog even voor u. 19, 20, 18, 17 en 15. Waarvan dus de eerste 2 in volstrekt willekeurige volgorde zijn geselecteerd voor het kampioenschap. 19 Tirza van Melunteren van de hengst Mathies 504. Uit een felle moeder genaamd mevrouw Vrouwtje. Fokkereigenaar Arno Thomassen in Lunteren. Dan 20 Tjalda van de Tjongershoeve, een Ulbron 502. Maal Bikkel 470 van mevrouw Jansje de Jong Boonstra in Nijholt-Wolde. Dan 18 Tess Frieske Klapperwoske B, de Boet. Keer Nane van mevrouw Bosma Dijkstra in Makkum. 17 Veerle L, een Ulbron maal Tjalle van de heer Schaafsma in Damwoude. En tenslotte 15 Vienna LNT, de Ulbron maal Ilke van Nisanne Tjulker te Nizeil. Volgende groep veulens graag hier melden bij ringmeester Pieter Landheer. En natuurlijk intussen hopelijk de tweede groep 4 tot en met 6-jarige stermerrien begonnen. En aan de overzijde zie ik thans ook de hengstveulens rondstappen. De eerste groep die op volgorde is geplaatst. De volgorde voorlopig 1, 7, 6, 2, 4, 5, 3. Ik herhaal 1, 7, 6, 2, 4, 5, 3. En de jury die is eruit. De jury is eruit. We gaan zo dadelijk via de microfoon horen van de voorzitter van de jury, in dit geval mevrouw Jolanda Slootjes, die samen met de heren Sonnema en Thijssen deze rubriek heeft beoordeeld. Wat de indruk van de jury over deze eerste groep hengstveulens is. Jolanda, aan jou het woord. Ja, dankjewel. Fris, helder weer en een mooie groep frisse hengstveulens bij ons in de baan. Met veel plezier hebben wij die gekeurd. En wij, dat zijn mijn collega's natuurlijk Wil Thijssen en Willem Sonnema. Deze 7 veulens hebben wij in deze volgorde binnen laten komen. We hebben voor ons staan nu catalogus nummer 3. Een veulen met een opvallend helder oog, voldoende rasuitstraling. Een hoogbenig veulen waarbij de romprichting positief opvalt. Het beenwerk is fijn en droog. De stap is vanuit de schouder. En de draf toont daarin een mooi front met een mooi gebruik van het voorbeen. Dankjewel voor de presentatie. Dan krijgen we voor ons catalogus nummer 5 een voldoende ontwikkeld langgelijnd veulen met een opvallend mooie halsvorm. Kruisligging is heel positief en het beenwerk is droog. De stap is ruim en in draf toonde het veulen een mooie afdruk. Dankjewel voor de presentatie. Dan hebben we voor ons staan catalogus nummer 4. Een veulen met een sprekend hoofd, een voldoende bovenlijn,
hoogbenig veulen met een lang kruis. De stap is mooi actief. In de draf toonde het veulen veel ruimte en balans. Ook jullie bedankt voor de presentatie. Dan komen we bij catalogus nummer 2. Een goed ontwikkeld veulen met veel rasuitstraling. De goede bovenlijn is met name opvallend en de lengte in het kruis. Veulen is lang gekoot. De stap was actief. En in de draf zagen wij een mooi front en veel buiging in het achterbeen. Dankjewel voor de presentatie. Dan hebben we voor ons staan catalogus nummer 6. Voldoende ontwikkeld veulen met een luxe sprekend hoofd, een mooie halsvorm, voldoende in de bovenlijn. Het beenwerk is voldoende droog, de stap is actief en taktmatig goed door het lichaam. En in de draf toonde het veulen veel ruimte en een mooi front. Resteren catalogus nummer 1 en 6. Die gaan wij terugzien vanmiddag in de kampioenskeuring. Proficiat. En ik zeg het natuurlijk nogmaals, een hele mooie groep. Eerste premie veulens. 1 en 7, ik zei het inderdaad verkeerd, ik was even aan het spieken. 1 en 7 komen terug vanmiddag in de kampioenskeuring. Dankjewel, mevrouw Jolanda Slootjes, voor je duidelijke toelichting in deze eerste groep hengstveulens. Een mooie, kwaliteitsvolle groep, u hebt het hard horen zeggen. De 2 kopveulens in dit geval, in volstrekt willekeurige volgorde, 7 en 6, die zien we dus vanmiddag terug. Ja, 1 is Werner krijgt een beetje oors. De Wolter Pier van Fokker, mevrouw Sabine Veenstra en Tjum, en in eigendom bij stoeterij Friese Vissen in Drachten en de familie Vosjes uit Poederooien. En dat betreft ook catalogus nummer 7, Tibbe van de hengst Omer 493 uit een Arnold 471 moeder, Fokker-eigenaar mevrouw G. Dijkstra en Kootster Tille. Die 2 veulens verwachten we vanmiddag terug. En de overigen natuurlijk ook allemaal bijzonder geluk gewenst. Op plek 3 Thomas van der Ridderdiek, de Ouwert Eibert van mevrouw Duiven-Lettinga. Dan nummer 2, Tjalf aan de Ruig van Waatzig, de Tuin Beer van de heer Wolfswinkel in Vlieland. 4, Toan K, de Epke Bente van de familie Kruis in Heeg. 5, Tjoender van Unia Zaten, de Reinder Maurits van Aleida Elzinga in E. En tenslotte nummer 3, Frederik van Stalbrandsma, de Beent Rindert van A. Brandsma te Witmarsen. Volgende groep wordt van harte uitgenodigd om zich te melden bij de ringmeester Harm van der Meulen. Het zonnetje stralend aan de Gaasterlandse hemel. Aangenaam vertoeven onder deze omstandigheden hier. Gisteren natuurlijk de dressuur in het kader van de Pavel Friso bokaal, waarbij een aantal deelnemers het helaas niet droog hielden. Vandaag aanvankelijk in elk geval heel mooi weer.
En natuurlijk, mocht u wat later zijn gearriveerd, van harte welkom bij het hoogtepunt van het keuringsseizoen, wat zijn einde nadert. De Centrale Merriekeuring 2022. En natuurlijk ook vandaag het eerste moment van beoordelen van de jonge hengsten die in Exlo staan. 18 in totaal voor het centraal onderzoek. Ook voor die eigenaren en fokkers natuurlijk weer een bijzonder spannend moment. En hier vandaag natuurlijk voor heel veel fokkers uit heel Nederland en soms zelfs daarbuiten ook weer een hele spannende tweetal keuringsdagen. En we gaan eens kijken hoe het zich in de loop van de dag verder gaat ontwikkelen. Vanmiddag natuurlijk het sportmatinee, waarvoor u natuurlijk ook van harte uitgenodigd bent, met tal van hoogtepunten. En samen met mijn collega Dick Brummel proberen wij de dag tot een goed einde te brengen, of niet Dick? Daar gaan we vanuit, Henk. En dat gaat ook goed komen volgens mij. De weergoden zijn ons nog goed gezind. Het zonnetje schijnt mooi. Eigenlijk mooier paardenkeuringsweer kunnen we niet hebben. Nog even terugkomen op rubriek 6a. Ikke T. van Sessing. Deze voorlopige kroonmerrie inmiddels zien wij morgen terug in het kampioenschap 4 tot en met 6 jaar. Het ging allemaal wat snel. We waren bij de veulens ook al klaar met de eerste rubrieken. En inmiddels zijn we in baan 3 met rubriek 6b bezig. En dan mag de volgende alweer in de baan. En zo hebben we het tempo er mooi in. ...109 stelt zich op voor de jury in baan 3. Ela Sterre van de Mersken. Een triple A stermerrie van Johannes. En moedersvader is Torben. En de fokkereigenaar is Age Okkema uit Siggerswoude. Nummer 109 staat opgesteld in baan 3.
111 staat opgesteld in baan 3. De rubriek 6B, 4 tot en met 6-jarige stermerries. Dieke van Merenstaten. Weer een triple A merrie. Uit de combinatie IJzer maal Theeuwers. De fokker is J. Vriend uit Zuidermeer. En de eigenaar is Tjitse Mouwa Beheer uit Wommels. 111 staat opgesteld in baan 3. Merrie Veurens 24 en 27. Graag met spoed richting ringmeester Pieter Landheer. 24 en 27. En 27. Uniek klaproosje B. En Vera van het Spoekeland. Graag zo snel mogelijk naar ring 2.
Nummer 108. Biep van het Lansink. Weer een triple A stermerrie. Uit de combinatie Alwin Malbeert. En de stalnaam zegt het al een beetje. Fokker-eigenaar is MH Lohman uit Zwichelte. Nummer 118 staat opgesteld in de rubriek 6B in baan 3. And once again, a very warm welcome to our viewers from abroad. You can watch this event on the live stream. We've got a select group of top mares who've been selected all season throughout Holland. And we will hope, of course, that you will stay with us the rest of the day and also tomorrow, where tomorrow in the afternoon we will meet the new champion of the Central Mare Inspection 2022. At the moment, the circumstances are quite good, but the weather forecast is not really positive, but let's hope for the best. And of course, we hope that you enjoy anything and everything what is happening here today and tomorrow, especially tomorrow in the afternoon, where we hope to meet the new overall champion of 2022. De hengstveulens dus in ring 1, de merrieveulens in ring 2, en de 4 tot en met 6-jarige merrie in ring 3. En van Medam, de stemmer uit de combinatie Alwin Malfabe, staat inmiddels in baan 3, nummer 112. Fokker Harkema uit Zevenhuizen. En de eigenaar is Thijs-Jan Klompmaker uit Bunde.
Nummer 112, Edda van Medam. De één na laatste in deze rubriek 6B. En dan gaan we deze groep zo op tal zetten. Bij de Merrieveulens catalogus nummer 24, Uniek Klaproske B, de Johannes 484, maal Standard 447 van familie Bosma, Dijkstra in Makkum. En bij de Hengstveulens catalogus nummer 11, Jipke en K. Jongen Teun 505 uit de modelmerrie Tienke Hester K. Moeders van Ilke 382 van Mark Kommerij in Buitenpost. Nummer 110, Famke van de Dembro-Stijbels. We stemmen met de combinatie Alwin Albeert. Staat in baan 3. Fokker Dembro-Stijbels Mierlo. En de eigenaar is SWL Ebben uit Sint-Antega. Nummer 110 in baan 3.
En nummer 110 is ook de laatste in deze baan 3. En dan gaan we zo afwachten wat de volgorde wordt in rubriek 6b. 4 tot en met 6-jarige stemmerries. En dan gaan we zo langzamerhand bij ring 3 in de richting van de totaalplaatsen. De lintendames staan weer klaar. En onderbij zijn we nog drukdoende met Henk Veulens in ring 1 en Mary Veulens in ring 2. Allemaal topkwaliteit vandaag in de piste. Eerste premie Veulens geselecteerd op de Volkdagen. In elk geval een vrije inschrijving voor wat betreft de eerste premie Veulens. Ik ben hier verplicht om hier te komen, maar het is natuurlijk wel een uitdaging om jouw veulen te meten met de andere eerste premie Veulens. En dan gaan we natuurlijk vanmiddag hopelijk in een spannende ontknoping zien wie van de twee, zowel bij de Hengsten als bij de Merries, de Veulens kampioen worden. En dat is natuurlijk voor iedere fokker de droom om op zo'n centrale keuring een veulen of wel een paard kampioen te zien worden. En al helemaal het algemeen dagkampioenschap morgen. Veldbetwist. Veel kwaliteit ook morgen in de piste. En onderwijl zijn ook nog juryleden in het buitenland actief tijdens de jaarlijkse rondgang die we natuurlijk een tweetal jaren hebben gemist in verband met de pandemie. U allen nog vers in het geheugen liggen. Gelukkig konden we vorig jaar een iets aangepaste CK organiseren en dit jaar weer onder volstrekt, laat ik zeggen, normale omstandigheden. En daar hebben we natuurlijk allemaal heel lang naar uitgekeken. Inmiddels is de rubriek 6b klaar. Dan krijgen we de paarden in de volgende volgorde binnen. 107. 107 mag binnenkomen. 107. Daarna 109. 111. 108. 105 en 112. Nogmaals 107. 109. 111, 108, 105 en 112.
6 merries in de baan, rubriek 6B. En natuurlijk blijft weer de vraag, welke van deze merries gaat het voorlopige kroon, of misschien wel, want er zijn er een aantal bij die een hele goede test hebben gelopen, het definitieve kroonschap behalen. Maar dat woord is zo aan de jury. Tweede groep, Hengst Veulens, is aan de beurt om geplaatst te worden. Schrijft u maar even mee. Voorlopig dus de volgorde als volgt. 13, 11, 9 en 12 en 8. Ik herhaal, 13, 11, 9, 12 en 8. Ik neem het even over, Henk. We plaatsen even rubriek 6B, omdat we hier toch iets krapper in het tijdschema zitten. Ik geef het woord aan de heer Hellings. Ja, dankjewel. Onze tweede groep 4 tot 6-jarige sterrenmerries. Op dezelfde plaats nummer 112, waar dat goed in het rastype staat, mooi edel hoofd heeft. Iets zware hals. De bouw evenredig gebouwd, ook onder de lange lijn. Mocht iets meer beenlengte hebben. Hij heeft voldoende beenlengte. De stap is ook voldoende ruimte, kon hij iets meer kracht maken. En in de draf heeft hij ook een goede ruimte, goede tak. Blijft een beetje op de voorhand. Deze wordt niet voorlopig gekroond. De bewegingen moeten daar toch iets meer kwaliteit hebben. Dan nummer 105. Een mooie rassige merk, veel behang erop, ook edel hoofdje. En de bouw correct gebouwd, iets strak op de bovenlijn. Het beenwerk heeft ook goede kwaliteit. De stap heeft goede ruime passen, mocht daar meer lossigheid tonen. En de draf ook goede ruimte, goede tak. We hadden graag iets meer balans gezien. Dit weerhoudt het ook voor voorlopig krontelen. Nummer 108, een royaal lange lijn de merrie, mooie voorhand erin, veel behang, goed gras. Het beenwerk is recht gesteld, iets gehoekt in de achterbenen. Hij heeft een goede stap met ruime passen. In de draf heeft hij ook voldoende ruimte, kon net iets meer achter het been erin hebben, iets meer dragen. Dit paard heeft ook een goede test gedaan, deze wordt daarmee ook kroon. Nummer 111, een paard met nog een jeugdige oprug, die royaal voorhand heeft, ook lange lijn, de ruglijn kon iets sterker zijn, het paard heeft goed beenwerk, ook in de stap heeft hij veel lossigheid en een goede activiteit, in de draf maakt hij mooie ruime passen, is hij lichtvoetig, deze wordt vandaag ook gekroond, heeft ook een goede test. De nummers 107 en 109 worden allebei gekroond en uitgenodigd voor de kampioenschap. Dankjewel Jan voor de uitleg van deze groep. 107 en 109 zien we morgen terug voor het kampioenschap. 111 en 108 ook definitief kroon. En natuurlijk 105 en 112. Ontzettend bedankt voor de deelname. Een prachtige groep merries. Ik geef het woord aan Henk Dijkstra.
Dankjewel Dick. Dan gaan we naar de ring 1, waar de jury de groep hengstveulens al op volgorde heeft rondstappen. Wellicht dat er nog geschoven gaat worden. En zo niet, dan is zo dadelijk uiteraard voor de presentatie en de uitleg daarbij het woord aan de Jolanda Sleutels. En mocht u de volgende gemist hebben, dan herhaal ik die nog even voor u. 13, 11, 9, 12 en 8. Dat is op dit moment de volgorde. Twenter merries mogen naar de baan komen. Twenter merries mogen naar de baan. Twenter merries mogen naar baan 1 komen. En dan mag de rubriek 6C, 4 tot en met 6-jarige sterrenmerries naar baan 3. De jury is eruit. We zullen u niet langer in spanning laten. Het woord is aan Jolanda Sleutels. Ja, dank u wel. De tweede en laatste groep hengstveulens alweer voor ons vandaag om te beoordelen. Natuurlijk allemaal mooie eerste training hengstveulens, maar met name een groot dankjewel aan de eigenaren dat ze deze vandaag aan ons willen presenteren. Voor ons hebben wij staan catalogus nummer 8. Een goed ontwikkeld, hoogbenig en langgelijnd veulen. De romprichting valt heel positief op. De stap is stakmatig en ruim en toont een lichtvoetige draf. Alleen is vandaag de kwaliteit van het beenwerk de bottleneck om een hogere plaatsing te verdienen. Dan hebben we voor ons staan catalogus nummer 12. Een goed ontwikkeld veulen met een voldoende sprekend hoofd, een lange hals en een mooie bovenlijn. Ook dit is een hoogbenig veulen met droog beenwerk. De stap is heel actief en in de draf zagen we veel tact en afdruk. Het volgende veulen wat we voor ons krijgen is catalogus nummer 9. Een veulen met een mooi helder oog en een heel sterk ogend veulen. Sprekend hoofd, sterke bovenlijn. De beenstanden vallen positief op en laat een ruime stap zien goed door het lichaam en in draf en veel buiging in het achterbeen. En we hebben de laatste twee veulens. Nummer 11 en nummer 13 gaan wij vanmiddag terugzien in de kampioensring. Proficiat. En uit het feit dat ze dus vanmiddag terugkomen, kunt u afleiden waarom ze dus van hier even niet besproken worden.
Dus zowel 13 als 11 zijn uitgenodigd voor de kampioenskeuring hedenmiddag. 13, het is een Johannes 484 maal Beert 411 van de Bauma Drachter Compagnie, Thomas van der Marwijk. En dat geldt ook voor nummer 11, Jipke en K, de Teun maal Ilke van Mark Kommerij bij de post. Die twee zien we dus vanmiddag terug. En voor de overigen geldt natuurlijk de eer om hier aanwezig te zijn. 9. Taak HB Vonger, maal Norbert van K. Hoekstra, de Woudsend. 12. Tigo van Klein Weulink, de Jouwe, maal Vader van H. Blom in Bijen. En tenslotte, last but not least, topper van de Arebo-hoeve, de Beert, maal Vellen van de heer R. Adams in Bijlen. En dan heb ik u de hele groep voorgesteld. En eigenaar uiteraard van harte Provisia. De crème de la crème van het afgelopen keuringsseizoen. Allemaal eerste premieveulens die het hier vandaag de centrale keuringen tegen elkaar opnemen. En waar natuurlijk ook weer een kwaliteitsvolgorde valt te bewonderen. En u hebt dat kort en bondig horen uitleggen van mevrouw Jolanda Sleutels. Verwachten we hier de Twentermerrien zo dadelijk. En dan ga ik naar de overzijde waar een groep merrieveulens klaar staat om besproken te worden. Nummer 115 van Nanneke P. We stemmen weer de combinatie Hessel-Malonne. Staat in baan 3. De fokker-eigenaar is J. Peters uit Hoge Loon. Nummer 115 in baan 3. En bij de Twentermerrien opgesteld voor de jury katroos nummer 45, Nina van Kippenburg. Van de hengst Tiemen 503. Uit de moeder Silke van Tekensiel. Een kroonmerrie van de hengst Maurits 437. Fokkereigenaar Hendrik Eppinga uit Oude Mirden.
graag Mary Veulens naar de baan. Mary Veulens naar de baan. Inmiddels hebben we de eerste Twenters ook in de baan. En in baan 3 gaan we verder met de 4 tot en met 6-jarige stermerries. En daar komt nummer 119 binnenstappen. Grace Brenda Hop. Een triple A-merrie uit de combinatie Omer-Malrindert. De fokker is El Hopster uit Sipkelo. En de eigenaar is J.J. van der Meulen uit Broek Noord. Nummer 119 staat opgesteld voor de jury in baan 3. Bij de Twenters, catalogus nummer 41 voor de jury. Nine van de Hameren. Van de Hengst Teun 505. Uit de Lodewijk 431, moeder Minke van de Hameren, mevrouw H.A.T. Ozinga Timmermans in Vrouwenparochie is de fokker en tevens eigenaresse.
Bij de Twenters verwachten we met spoed catalogus nummer 42. Nummer 114 staat opgesteld. Doortje van Watwaai. Een dubbel A, Merrie de combinatie Tjouwermal Sapen. Fokker-eigenaar S. Smit uit Wochnum. Nummer 114 in baan 3, rubriek 6C. 4 tot en met 6-jarige stermerries. ...46 voor de jury bij de Twenters, Maaike van het Kemke. De vader is Tiemen 503 uit de Jensen 432 moeder, Geertje van het Kemke, een sterdochter. Fokker-eigenaar M.J. Friese in Nede. Wil ik graag horen of u wel of niet aanwezig bent. Anders loopt u het risico dat de ring gesloten wordt. En dat zou toch heel erg sneu zijn. Dus een ring op een scooterij kan over de weg van een hele reis om met 42 aan deze kant te komen.
de jury, nummer 117, baan 3. De vader is Mees. En de moeder is een modelsport preferente prestatiemerrie van Onnen. Fokker-eigenaar is Stallieder uit Vledder. Nummer 117 in baan 3. Nummer 120 in baan 3. Hanna van de Den Bosch. Stemmerrie uit Johannes. Moeder en vader is Jorn. En de fokker-eigenaar Demro Stevels uit Mierlo. Nummer 120 in baan 3. Rubriek 6C. En bij de Twenters opgesteld voor de jury, catalogus nummer 42, Nine van het Rijkveld. Van de Hengstierde 501 uit de Stermerrie Veerle van Schaefer, moedersvader. Teken Taker 455. Fokker L. Wiersma in Damboude en in Eggendom bij Stoeterij Galloper in Perkel en Rodenrijs. En dan blijven dus 43, 44 en 48 aanwezig in deze groep. En de tweede groep wordt hierbij alvast gevraagd om deze paarden gereed te houden, zodat u aansluitend hier aan de beurt bent. In dezezelfde ring 2. Ring 1 herstel. Er staan in het boekje voor ring 2, maar dat klopt niet. Twenters dus in ring 1. In baan 3 staat 120 opgesteld. Dat is ook de laatste in deze rubriek 6C. Dus u kunt uw paard gereed houden om zo weer te komen rondstappen. De volgorde op tal is nog even afwachten, maar die krijgen we zo. En ondertussen zitten we bij de Merrieveulens in de laatste groep. Tien minuten over 11. In de volgende groep Twentermerries 47 tot en met 51 met als gezegd afgemeld 48 maken we ons klaar voor de volgende groep.
rubriek 6C mag in de volgende volgorde binnenkomen. Nummer 117, 120, 118, 119, 115, 116, 114 en 113. En ondertussen in de jury de heer Zonneman en Thijssen onder het voorzitterschap van Roland Sloters nog druk doende om die groep 20 meter nog weer rond te zien staan. En onze voorzitter, mevrouw Schokker, en de dame, mevrouw Hooisman, die staan al klaar om de paarden, zodat als ze definitief geplaatst worden en opgesteld staan, om ze te voorzien van een fraaie rozet als herinnering aan deze bijzondere dag, waarop ze hun opwachting hier in dit schitterende epicentrum van Friesland in Haarlem hun opwachting mogen maken. Men is toch nog druk aan het overleggen hier naast mij. En het is toch aardig om zo op afstand die uitwisseling van argumenten naar elkaar te luisteren. En uiteindelijk komt er natuurlijk straks een eensluidend oordeel. En ik zie haar al klaarstaan, de woordvoerder in dit geval, voorzitter van de jury, mevrouw Jolanda Sloters. Jolanda, aan jou het woord. Ja, als de kwaliteit heel hoog is, dan hebben we zelfs met 3 juryleden, 4 paarden, nog wat discussie, maar we zijn eruit. We hebben voor ons staan catalogus nummer 41. Een hele jeugdige merrie met een sprekend hoofd, lang gelijnd, een hele goede bovenlijn. De lenden zijn heel positief en ook de roomrichting viel ons positief op. Droog beenwerk en stappend, mooi vanuit de schouder en actief. En ook een mooie, takmatige, actieve draf. Dank voor de presentatie van nummer 41. Dan hebben we voor ons staan catalogus nummer 45. Een Twente wat een heel mooi front toont. Een goede schouderligging en een opvallend goed kruis. Een paar goede hoeven staan onder deze merrie.
En we zagen een hele makkelijke stap, mooi vanuit de schouder en met veel ruimte. In de draf zagen we een actieve draf met veel buiging in het achterbeen. Dankjewel voor deze presentatie. En dan hebben we op catalogus volgorde nummer 42 en 46, welke beide worden uitgenodigd voor het kampioenschap vanmiddag. Proficiat. Dankjewel, mevrouw Jolanda Slootjes, voor uw duidelijke uitleg met betrekking tot de plaatsing van deze 4 kwaliteitsvolle Twente-medailles. 42 en 46 zien we dus vanmiddag terug voor het kampioenschap. Stellen we natuurlijk met alle genoeg nog even aan u voor 41 Nine van der Hameren, een Teun maal Lodewijk van mevrouw H.A.T. Ozinga Timmermans en vrouwenparochie. Dan 45 Nina van Kippenburg, de Team 503 maal Maurits 437 van Hendrik Eppenga en Oude Middelen. Dan 46 Maaike van Kempke. Eveneens van Team 503 uit de Jensen 432 moeder van M.J. Friese, de Nede. En tenslotte 42 Nina van der Rijtveld, de Tieren 501 keer Taken 455 van Stoeterij, Galloper in Berkel en Rode Reis. En de volgende groep kan zijn opwachting gaan maken. Uw applaus. Volgende groep. Twente-trainers kan deze kant op komen. U vindt ze op pagina 7 en 68. Een relatief kleine groep, 4 in getal, zullen hier hun opwachting gaan maken. Als eerste 47 Mintje van Wetterzicht van de hengst Olmer 493. Uit de moeder Ilda van Wetterzicht, moedersvader Tjalle 454. Fokkeneigenaren G.G.F. van Dijkhuizen en M.G. Griffioen in Voorland. Sportmerrie uit Dries. De fokker is Stal Chardon. En de eigenaar is Stal Chardon en P. Morgenhuis. Nummer 126 staat op de baan 3. Rubriek 6D. 4 tot en met 6-jarige sterrennis.
Veulens mogen in de baan komen. De volgende volgorde 30, 32, 31, 28, 34, 33 en 27. Sorry, de laatste was nummer 29. Dus 30, 32, 31, 28, 34, 33 en 29. Laatste groep Mary Veulens die er ontstappen. Welke twee gaan er vanmiddag mee naar het kampioenschap? Ze stappen nog even rond. Er kan nog iets veranderen natuurlijk. De jury bekijkt ze natuurlijk ook nog weer even in de groep. Jullie mogen halt houden en dan geef ik de microfoon aan Esther Ree. Dit is de laatste groep met Mary-Veulens die we hier in baan 2 hebben. Hier voor ons hebben we staan nummer 29. Het is een veulen met een lange hals, met een lichte hoofd-halsverbinding. Het schouder ligt er goed in, mooi schuin. Ook de kruisligging is goed gesteld. Het veulen beschikt over droogbeenwerk en in draf laat het veulen veel ruimte en tact zien. Bedankt voor de presentatie. Dan staat voor ons nummer 33. Het is een heel chic veulen met een sprekend hoofd, een goed gevormde hals. Het veulen beschikt over een goed kruis. De stap was vlot en de draf was goed. Bedankt voor de presentatie. Nummer 34. Een moderne en jeugdig veulen met een goede bovenlijn, een goede kruisligging. Veulen heeft fijn en droog beenwerk, een vlotte stap en een hele goed op de draf. Bedankt voor de presentatie. Sta ik bij nummer 28. Een rassenveulen met een sprekend hoofd.
goede schouderligging. Het veulen heeft fijn beenwerk. De draf was ruim met goede beenzetting in het voorbeen. Bedankt voor de presentatie. Veulen nummer 31 op een rassenveulen met een spreektoog en een lange hals. Veulen heeft goede schouderligging. Het veulen heeft ook fijn en droog beenwerk. Veulen laat die draf veel beland zijn, is lichtvoetig en kan goed schakelen. Bedankt voor de presentatie. Vervolgens hebben wij nog staan nummer 32 en nummer 30. Beide een uitnodiging voor de kampioenschap. Gefeliciteerd. Dankjewel Esther voor de uitleg. In 32 zien we straks terug voor het kampioenschap. ...121 staat opgesteld in baan 3. Ietke Jildau van de Brinkhoff. Een dubbele A-merrie. De combinatie Elias Maal Norbert. Fokker mevrouw T. Dolsma uit Dwingelo. En de eigenaar is mevrouw Marit de Vries uit Hembrik. Nummer 121 in baan 3. Rubriek 6D. 4 tot en met 6-jarige stermerries. Bij de 20 meter categorie nummer 50 Noah O. Valis Marcus 491. Uit de Kroon Sport A. Merrie Margie O. Fokker D. Dijkstra Sint-Nicolaasgaan in eigendom. In gezamenlijk eigendom met dochter Christina Dijkstra uit Sint-Nicolaasgaan. De entertainers kunnen hun wachting maken in ring 2. Vanaf 35 tot en met 40. De entertainers uit rubriek 3. Ietsje later dan vergelijkbaar bij in ring 2.
Hanna van der Hilpen. Nummer 123 staat opgesteld in baan 3. Jurma Onne. Fokkereigenaar familie De Vries uit Hinderlopen. Nummer 123, Hanna van der Hilpen. 4 tot en met 6 jaar stemmenmens. Rubriek 6D. De intermediate wordt met spoed verwacht in de vooropstelling. Bij de 20 meter voor de jury categorie 51, Maria Margareta Veronica. What's in the name? De vader is Steven 503. De moeder, de ster triple A-dochter van de Hengst Vonger 478. Fokker-eigenaar Hendrik Teppenga in Oudewerk.
De intermediate jury staat vol ongeduld op u te wachten. De Twentermedië. 49, 47, 51 en 50. Dat is de verloren gevallen. Ik herhaal 49, 47, 51 en 50. Nummer 125, Gaia da Monico. Stem uit de combinatie Johannes Malwitse. Fokker-eigenaar Regula Monico uit Zwitserland. Dit is ook de laatste in deze rubriek 6D. Ja, de paarden even op Catalonisch worden in elk geval 47 en 49 en dan 51 en 50. Dus 47, 49 en 51 en 50. Dat is de volgorde. Ze gaan opstellen en wij geven met alle gehoor het woord opnieuw aan de mandaar Slootjes. Ja, weer klein maar fijn groepje Twentermerries. En deze jonge paarden hadden het niet heel erg makkelijk bij ons in de baan. Zo vlak langs de tenten en de wapperende vlaggen. Maar we hebben ze geplaatst en voor ons hebben we het nummer 50 staan. Een paard met een sprekend hoofd, voldoende halsvorm, een goede schouderbeweging, een hoogbenig paard ook. De stap was mooi actief en in draf zagen wij een heel mooi gebruik van het voorbeen. Dankjewel, kapitaal nummer 50.
Dan hebben we catalogus nummer 51 voor ons staan. Een sterk oogend paard, voldoende in bouw en ras. Het beenwerk is mooi droog. Stap zagen wij mooie tak en voldoende ruimte. En met name de draf, daar zagen wij veel afdruk, veel buiging in het achterbeen. Dank u wel voor de presentatie van catalogus nummer 51. En de volgende twee paarden, nummer 47 en 49, lopen hier op catalogusvolgorde en zijn graag vanmiddag terug in de kampioensring. Een hele kleine kwaliteitsgroep. Ik stel ze met alle genoegen nog even aan u voor. Uitgenodigd voor de kampioenskeuring 47. Mintje van Wetterzicht, de Ober, de Tjalle van de combinatie van Dijkhuizen en G4 in volgen. Dan 49, Olga van Brokkenfarm, Johannes 4x4, Maal Beert 4-1-1. Cor en Nel Beentjes in Heilo. Dan 51, Maria Margaretha Veronica, de 10.503 maal Vommer 478 van Hendrik Eppinga in Oude Windem. En tenslotte Noah O, de Marcus Keer Jisse van vader en dochter Dijkstra uit Sint-Nicolasgaan. En 47 en 49 begroeten we dus vanmiddag opnieuw bij het kampioenschap van de Enters en de Twenters. U mag best even applaudisseren voor deze Twentermelding tijdens een ereronde. Dank aan Jolanda Slootjes, Willem Zonnema en Wil Thijssen voor zover. En bepalen wij ons intermediate die begonnen zijn na enige aandrang van onze kant. De rubriek 6D willen we de volgende volgorde binnen hebben. 124, 122, 125, 123, 121, 126 en 127. De volgende volgorde 124, 122, 125, 123, 121, 126 en 127. Ja, dan even aan de aandacht ontsnapt, maar natuurlijk uitermate welkom. Het tweetal ruinen, sterruinen, die hier beoordeeld gaan worden door mevrouw Slootjes en de heer Thijssen. Betreft 184 en 185, u kunt deze kant wel opkomen. En 186 is niet aanwezig. Dus 184 en 185 komt nu naar ring 1.
De jury is eruit en die geeft de microfoon aan de heer Hellings. Oké, dankjewel. We hebben hier de vierde groep, 4 tot 6 jaar in Sterrenberg. Laatste baas nummer 127. De merk met heel veel rasuitstraling. Ook voldoende lange lijn. We hadden hem graag sterk gezien in de middenhand. Beenwerk voldoende recht gesteld tot voldoende kwaliteit. De stap is goede ruimte, goede tak. De draf is natuurlijk wel voldoende ruimte, maar we willen graag nog iets meer balans en iets meer draging zien. Deze wordt gezien met bouw en draf niet verhoogd. Dan hebben we nummer 126. Voldoende rassig paard, mooi in hoofdje erop. Evenredig gebouwd. De beenwerken voldoende kwaliteit. De stap is ook ruim, voldoende krachtig. In de draf heeft hij voldoende balans, gaat hij nog mooi opwaarts. Gezien zijn rastype en de stap ook geen verhoging. Dan hebben we nog 121. Paard dat goed het rastype staat. De bouw evenredig gebouwd is. De stap ook voldoende kwaliteit heeft. En voldoende ruimte. De draf heeft ook een goede ruime pas en voldoende takt. Dit paard wordt vandaag ook niet verhoogd. Dan moet de bouw royaal lijn zijn ook nog meer overtuigende beweging. 123, waar dat voldoende rastype heeft, mocht iets lichter hals hebben, om wat meer neklengte te hebben. De bouw evenredig gebouwd, voldoende sterke bovenlijn, beenwerk, voldoende hardheid, wel een hoek in de achterbeen. Paard stapt wel ruim en vlot. De draf is die ook goed gebruikt van het achterbeen, voldoende balans erin. Gezien de rastype en de bouw vandaag ook geen verhoging. Nummer 125, waar dat voldoende rassig is, ook hoogbenig, goede rondrichting, evenredig gebouwd, beenwerk heeft veel hardheid, komt wat correcter in de gesteldheid. Paard stapt ook voldoende ruim en met veel voldoende souplesse. De draf maakt hij ook ruime pas, heeft hij goed gebruik van het achterbeen. Vandaag houdt hem de correctheid in de benen van een hoge waardering. Dus geen verhoging. Nummer 122, een heel mooi rassenmerk, veel rasuitstraling, edele hoofdje erop. Goed gevormde hals, ook lang gelijnd, beenwerk, goede kwaliteit. Dit paard heeft nog deze gekeken naar de stap, dat is wel voldoende. De draf heeft een goed achterbeen gebruikt, maakt een mooie ruime passen. We zien de betere presentatie nu vandaag in deze groep nu in de stap, wordt die voorlopig rond. Nummer 124. Wordt ook gewoon klaar. De nummer 24 en 22 worden uitgenodigd voor de kampioenschap. Dankjewel, heer Hellings, voor de uitleg van deze groep. 6D. We weken even af van de cadeauvolgorde bij 122,7 in de groep nog weer. De stap werd nog een keer beoordeeld en dat was positief. Dus vandaar dat deze ook verloren wordt. 124 en 122. Zien we morgen terug voor het kampioenschap. En de andere merries natuurlijk 125, 123, 121, 126 en 127. Bedankt voor de deelname. De linten zijn geplaatst. En dan gaan we genieten van een mooie eerronde van deze merries. Dan gaan we over naar rubriek 6E. De laatste groep, de 4 tot 6 jaar.
iets achter op het schema. Maar ondanks dat verloopt het allemaal super. Nog één rubriek, 4 tot en met 6 jaar. Daarna nog een tweetal kroonmerries. Dan gaan we de boel heel snel ombouwen om over te gaan naar het kampioenschap. Jeugdveulens, jeugdkampioenschap en de Sint-Wenters. De 4 tot 6 jaar zien we hier niet terug. Die worden uitgenodigd morgenmiddag voor het kampioenschap. Daarna gaan we natuurlijk om 3:30 beginnen met de sportmatinee. De Pavelfriezo, zowel op het zadel als tuigen. En natuurlijk een aantal tuigrubrieken. Ook gaan we genieten van de afstammelingen van een aantal hengsten. Entermerries 36 en 38 graag met spoed naar de baan. Entermerries 36 en 38 graag met spoed naar de baan. Twee sterrenruimen in de baan. En we horen zo dadelijk de bevindingen van de jury. Zoals steeds door Jolanda Slootjes. Ja, dankjewel. Officieel geen kampioenschap van de ruimen, dus we gaan ze vanmiddag niet terugzien. We gaan ze vandaag meteen plaatsen. Maar als je dan meedoet en je bent met z'n tweeën, ben je toch mooi de beste of de ene beste ruim van 2022. We hebben voor ons staan catalogus nummer 185. Een jeugdig ogende ruim met een sprekend hoofd en let eens op de mooie kleine oortjes. Een goede hals, een lange schouder en een sterke bovenlijn en ook de romprichting valt positief op. De stap is heel actief en in de rug zagen wij veel buiging in het achterbeen.
Dan hebben we Catus nummer 184. Een paard met een sprekend hoofd, een heel mooi front, een goede halsvorm en veel neklengte. Ook heeft het paard een mooie bovenlijn, positieve kruisligging. In de stap zagen we een mooie, actieve, ruime stap. En in de draf zagen we een paard met heel veel front, veel balans en veel schakelend vermogen. Dankjewel voor het presenteren van uw eerste trainingstijden. Dankjewel, Jolanda. 184 dus. Henke van stal de Bergmeer. De zoon van Nane 492 uit de summer van de stal de Bergmeer. Die summer was finalist in de Paro Friesland lokaal in 2018. Moedersvader Ulster 463 in Eggendorp stal Bergmeer in Opdam. En dan vervolgens 185 Gooitse Z van Jurre 495 uit de Rinskliniek, dat is de dochter van Sjalk 495, de stepdochter. Fokkerij van de J. van der Zijde in Ter Kappel. Twee eerste premiesterren. En dan gaan we weer richting de intermediate.